Fabriek Termfos voorgoed uit het zicht verdwenen. Het is vrijdag 21 februari. Dit is Zeeland Nu. Knal maakt einde aan fabriek. Geheime documenten nog niet openbaar. En Capelle heeft weer waarnemend burgemeester. Goedenavond. Het was jaren de molensteen om de nek van de provincie, die er bijna financieel aan ten onder ging. Maar de sanering van het Termfos-terrein is bijna klaar. Vanmiddag werd de laatste grote klus geklaard: het opblazen van de fosforfabriek. Ja, en zo ging dat een uurtje geleden. Het hart van Termfos tegen de vlakte. En verslaggever Mark van Dam was daarbij. Mark, er waren veel genodigden bij, heb ik begrepen. Was het reden voor een feestje? Nee, het was zeker geen reden voor een feestje. Tijdens de toespraken werd er ook gezegd dat er eerder sprake was van een tragedie. Terwijl we achter mij kijken naar de laatste restanten van de oude fosforfabriek, werd er ook stilgestaan bij 2 dodelijke slachtoffers die er eerder vielen, jaren geleden, bij een bedrijfsongeval. En er werd ook stilgestaan natuurlijk bij het faillissement van Termfos in 2012, waar honderden mensen hun banen verloren. Ja, en de gewenste doorstart destijds, die is er nooit gekomen. Het is een bijeenkomst geworden met slecht nieuws en daar baal ik van. Termfos is niet meer, dus einde verhaal. Dus wat dat betreft, het is een punt in iemands leven waarvan je zegt van oké, het is klaar. Ik weet niet wat voor gevoel ik erbij moet hebben. Ik weet in ieder geval dat ik me plat gezegd shit voel. En dat het nu gewoon definitief is. Ondanks protesten in Zeeland en Den Haag restte er uiteindelijk niets anders dan de boel te sluiten en het terrein te saneren. Een enorme klus omdat het terrein zwaar vervuild was met fosfor, asbest en radioactief materiaal. Na jarenlang getouwtrek was er in april 2018 een akkoord over de verdeling van de kosten. Op advies van de commissie Samsom legde het Rijk, de provincie en Zeeland Seaports ieder ruim 27 miljoen euro op tafel om de zaak te saneren. De grootste klus was het weghalen en verwerken van het nog aanwezige fosfor, een zeer brandgevaarlijke stof. Eind september vorig jaar ging de Sinterfabriek op het Termfos-terrein tegen de vlakte. Ja, en nu dus de fosforfabriek. Mark, waarom is er eigenlijk gekozen om het gebouw op te blazen in plaats van gewoon af te breken? Ja, volgens Van Sittersbeheer, dat is het bedrijf onder wiens regie de sanering wordt gedaan, heeft dat te maken met de veiligheid. En daarom hebben ze er bewust voor gekozen om het gebouw op te blazen. Dat is puur uit veiligheidsoverwegingen. Je zult begrijpen, het is een gebouw van ongeveer 50 meter hoog. Als je daar met kranen aan gaat trekken en het valt ongecontroleerd naar beneden, is dat vervelend. En zeker bij zo'n immens groot gebouw. Eind van dit jaar hopen jullie klaar te zijn. Is dit de laatste grote klus? Dit is zeker de laatste grote klus. Straks staat er nog een zuurfabriekje met een heel klein oventje. Tenminste in perspectief een klein oventje daarnaast. Ja, dan daarnaast ligt er dan straks 57 hectare grond. Dat is wel aan het eind van het jaar die vrijkomt. Daar is al belangstelling voor, heb ik begrepen. Dat klopt, u bent goed geïnformeerd. Er zijn een aantal bedrijven die hebben inderdaad gezegd dat ze belangstelling hebben. En het gaat nog wel iets verder als gezegd. Er zijn ook al mensen bezig met vergunning aanvragen en die lopen al heel ver. Ook in de MER lopen die al heel ver. De financiering is rond. Maar ik vind het niet helemaal aan mij om daar uitspraak over te doen. Dat laat ik aan het havenbedrijf. Dus wat voor bedrijf, dat gaat u mij niet vertellen? Nou, het is algemeen wel gedeeld al dat er onder andere een groot tankerpark moet komen. En dat is echt hier bij mij rondom het huidige kantoor. Dat is niet echt een geheim meer. En dat gaat om een investering van tussen de 400 en de 500 miljoen. Dus dat is significant. De geheime stukken van zwembad De Spetter in Tolen hoeven niet meteen openbaar te worden gemaakt.
Dat heeft de rechter in Breda beslist. De zaak was aangespannen door de PVV in Tolen. Die partij wil dat alle 200 geheime documenten over het zwembad zo snel mogelijk openbaar worden gemaakt. Het zwembad is voor €1,5 miljoen gerenoveerd, maar moest meerdere keren dicht vanwege troebel water. Nu het verzoek van de PVV door de rechter is afgewezen, heeft fractievoorzitter Bos zijn zinnen gezet op de volgende raadsvergadering, waarin de gemeenteraad zich buigt over de openbaarmaking van de documenten. Er komt een extra debat in Provinciale Staten over het mislopen van de marinierskazerne. Bij de meeste statenleden overheerst teleurstelling als ze terugdenken aan het debat van gisteren in de Tweede Kamer. Volgens veel statenleden ging het debat als een nachtkaars uit en kwam de verhuizing van de marinierskazerne naar Vlissingen nauwelijks ter sprake. Het ging vooral over het functioneren van staatssecretaris Visser van Defensie. Een felle korte windhoos heeft gisteravond in Bruinisse voor een ravage gezorgd. Dakpannen vlogen van het dak af en de druk op de ramen was enorm. Ja, die stond gewoon helemaal bol. En Kees keek naar buiten. Kees is mijn man. Die keek naar buiten en die ene auto die stond bijna op 2 wielen. Zoveel wind stond er en zoveel druk stond er op de ruit. De windhoos raasde slechts over 3 straten en was in 10 seconden voorbij. Toch zat de schrik er goed in. Je hoorde gewoon ook het dak rammelen. En het was gewoon gevaarlijk dat we eigenlijk nog in de kamer stonden. Want het was gewoon beangstigend. Ik stond te bibberen onder mijn benen. Capelle heeft wederom een nieuwe waarnemend burgemeester. Fons Naterop is vanmiddag officieel geïnstalleerd. Hij volgt de ook al waarnemend burgemeester Huub Hieltjes op, die op zijn beurt weer de laatste vaste burgemeester van Capelle, Anton Stapelkamp, opvolgde in 2017. Sinds zijn vertrek moet de gemeente het doen met tijdelijke burgemeesters, omdat het vinden van een permanente opvolger maar niet wil lukken. Er komt nu weer een vervanger, Fons Naterop. Nooit van gehoord. Het zou wel. Hoe komt het dat het zo moeilijk is om een burgemeester hier te vinden, denkt u? Ik denk als het de kieskeurders zijn. Fons Naterop is een jongen die geboren is in de buurt van Nijmegen. Daar geboren getogen. Vervolgens her en der in het land terechtgekomen. Het afgelopen jaar waarnemend geweest in Bokstel. Hij is getrouwd, meer dan 40 jaar al met zijn Trudy. Ja, we kijken er ook echt naar uit om hier in Capelle te kunnen starten. Het is moeilijk om er hierheen te vinden, hè? Een nieuwe. Waar ligt dat aan, denkt u? Ik denk dat we te kritisch zijn. Ja, serieus? Nee, ik weet het echt niet. Nee. We hechten er heel sterk aan wel dat er iemand is die het commitment ook gaf van om wat langer te kunnen blijven zitten. Want men heeft natuurlijk 2 procedures achter de rug om een benoemde burgemeester te krijgen. Daar heeft men geen keuze uit kunnen maken. Tot overmaat van ramp ging dan Huub Hieltjes ook nog weg. Dat is naar Duiveren gegaan. Ja, men zat dus echt wel een beetje in een leemte van hoe nu verder. Toch dus een soort crisismanager? Nee. Dat beeld wordt een beetje geschapen door de omgeving, door de media, denk ik. Maar ik heb niet het gevoel dat hier een crisismanager nodig is. Absoluut niet. Is het zo'n lastige gemeente, Capelle? Nou, dat kan ik toch ook niet zeggen. Nee, toch? Nee, dat vind ik ook. U zei het al, er zijn 2 sollicitatierondes geweest, rond de 40 kandidaten. Ja, bent u er al achter? Waarom lukt het Capelle niet om een burgemeester te vinden? Ja, dat is het grote geheim, hè? En dat blijft ook een geheim. Ik denk dat dat ook heel verstandig is. Kijk, je ziet wel in de landen dat ook meer gemeenten ook wat kritischer zijn van nou, wat voor een burgemeester willen we nu? Ik denk dat ze vrij kritisch zijn, denk ik. Ik weet het niet. Is dat goed of slecht? Ja, dat is wel goed. Ik denk dat het wel goed is. Maar ja, op een gegeven moment zou je dan denken van nu zal er wel iemand kunnen vinden. Zo moeilijk kan het toch niet zijn? Ja, dat weet ik niet. Het gaat om een geschikte kandidaat zoeken. En men heeft die niet gevonden. Nou, dat hoef ik verder niet te achterhalen waarom en dat niet gelukt is. Ik kijk vooruit en ik probeer deze gemeentes zo goed mogelijk weer te helpen. En Fons Naterop blijft in ieder geval aan tot begin volgend jaar, wanneer er een nieuwe 3e sollicitatieprocedure start. Tijdens rechtszaken is er tegenwoordig veel meer geregeld voor slachtoffers van een misdrijf. Er is meer begeleiding en ruimte voor slachtofferverklaringen. En het wordt makkelijker om in aanmerking te komen voor een schadevergoeding. Daarover straks meer, maar nu eerst een inkijkje in hoe het er nu in de praktijk aan toe gaat. In de rechtszaal was altijd al plek voor de rechters, de griffier, het Openbaar Ministerie, de verdachte en zijn advocaat. Nu is er ook een vaste plek waar de slachtoffers plaatsnemen.
Tijdens de zitting is dit meestal de rij waar de slachtoffers zitten. Daar is iemand van ons bij, een slachtoffercoördinator, die precies vertelt hoe dat de zitting gaat. Die gaat met ze mee naar boven, die zorgt voor tissues als dat nodig is. En die staat ze ook echt bij gedurende de zitting. In de rechtszaal had een slachtoffer vroeger weinig te vertellen. Natuurlijk mocht hij of zij bij de rechtszaak zijn en zaten verklaringen in het dossier, maar daar hield het wel mee op. Tegenwoordig nemen ze steeds vaker het woord met hun slachtofferverklaringen. Als je toch hoort hoe iemand het beleefd heeft, dan doet dat wel wat met je. Je kunt beter invoelen hoe een situatie is geweest, hoe dat iemand gereageerd heeft. En dat maakt voor het bewijs vaak niet zoveel uit, maar wel voor het gevoel dat je erbij hebt gehad. Slachtoffers worden bij hun bezoek aan de rechtbank door het Openbaar Ministerie opgevangen in een speciale ruimte. Het is belangrijk om even hier te kunnen zitten voordat ze naar de zittingszaal gaan. Een ander aspect is helaas vaak ook de beveiliging. Dat ze niet geconfronteerd hoeven te worden met verdachten of met de familie van verdachten, maar dat ze gewoon even hun eigen route naar de zittingszaal hebben. Zittingen zijn een feitelijke en juridische verhandeling waarbij zakelijk naar bewijs wordt gekeken. Daarom is het des te belangrijker dat er extra rekening wordt gehouden met slachtoffers. Nu is het toch zo dat zij een eigen plek hebben gekregen in het strafproces. Dus met hun eigen rechten, met hun eigen spreekrechten, ook inzage in het dossier en dus ook een voeging om schadevergoeding te kunnen vragen. En over die schadevergoedingen praat ik verder met verslaggever Mercy Kamermans. Mercy Kamermans, die schadevergoedingen, hoe is dat precies veranderd? Ja, vroeger moest je vaak na de strafzaak ook nog een extra civiele zaak aanspannen om voor schadevergoeding in aanmerking te komen. En dat kost natuurlijk extra tijd, geld, energie. En tegenwoordig is het makkelijker gemaakt. Vaak kan zo'n schadevergoedingszaak al meegenomen worden in de strafzaak. Ja, nu kunnen ook meer mensen aanspraak maken op een schadevergoeding. Hoe zit dat? Ja, je hebt zogenoemde affectieschade en shockschade. En dat is eigenlijk een schadevergoeding voor mensen uit de omgeving van een slachtoffer. Het gaat dan wel echt om hele ernstige zaken. Bijvoorbeeld een moeder die heeft gezien hoe haar kind is overleden. Ja, dat soort mensen komen voor zo'n schadevergoeding tegenwoordig ook in aanmerking. Nou, Mercy Kamermans, dankjewel. Het begon vanmorgen hoopgevend met wat zon, maar de wind en wolken namen al snel toe, waar vanavond overigens een paar buien uit kunnen vallen. Het weekend is onbestendig met wat regen, maar vooral ook een stevige wind, veroorzaakt door storm Ellen dit keer, met windkracht 5 tot 7 en aan zee uitschieters tot windkracht 8. En in Zeedok zondag kunt u weer kijken naar een Zeeuwse documentaire. En eentje uit de oude doos dit keer. Het Getij voorbij, over de afsluiting van het Veersemeer in 1961. Het eerste deltawerk dat in Zeeland werd voltooid en koningin Juliana was daarbij. Op 24 april arriveert koningin Juliana om de sluiting van het Veersegat mee te maken. Heel Zeeland is in rep en roer. Iedereen is klaar om zijn rol te spelen. De hele operatie wordt live op televisie uitgezonden. Ja, en zondag weer op tv om 12 en 4 uur 's middags en 's avonds om 8:30 en 10 uur. En hierna kunt u kijken naar onze serie over de Slag om de Schelde. En tot zover de huishoudelijke mededelingen voor vandaag. Fijne avond en een goed weekend.